6 maal per jaar speelt het tamboer- en fanfarekorps der Limburgse jagers onder leiding van kapelmeester Bourguignon in Venlo als in het tweede depot infanterie een lichting recruten soldaat wordt. 6 maal per jaar maken de recruten deze stap in tegenwoordigheid van ouders, familie en bekenden. 6 maal per jaar ook is er een beste soldaat die van de regimentscommandant een prijs krijgt. Maar bepaald niet 6 maal per jaar heeft het depot in Venlo een jongetje als eregast. Het was de 10-jarige Theo Dekker uit Arnhem, die hier wordt gehuldigd door de regimentscommandant luitenant-kolonel De Loo, omdat hij een jaar lang, week in, week uit, een vergeten soldatenmonument in de oude IJssellinie bij Arnhem heeft verzorgd. Voor deze edele daad kreeg Theo een edelhertje dat hem door 2 soldaten werd aangeboden. Even kon hij spelen met zijn lievelingswens, die echter al spoedig werd afgeleid door het geknal op de stormbaan. Met bewondering volgde Theo de klimmende, springende en kruipende soldaten, die ogenschijnlijk niet de minste moeite hadden met de uitputtende stormbaan. Als een volleerd militair nam hij vervolgens het défilé af, dat speciaal voor hem werd gehouden. En als zoveel eer je te beurt valt, kun je niet anders dan heel ernstig kijken, vindt Theo.